Oké, Joke. Ik ga je laten zien wat je moet doen om een virusscanner op jouw PC te installeren. Oké, die heb ik zelf. Even kijken. Google.nl. Nu zie je staan dus op Google. Dat typ je in. Download. Dat typ je in. Download. Druk je op enter. Dan krijg je dit ervoor. Free software downloads en software reviews. Dat druk je op. Dan krijg je dus deze site. Die krijg je ervoor. Dan ga je rechts bovenin zie je staan search. Dat druk je in. A-V-A-S-T. Enter. Ga je naar beneden toe. Dan zie je staan AVG, AVAST. Die moeten we dus hebben. AVAST. Ga je naar rechts toe. Dan zie je dus staan download now. Daar druk je op. Druk je op download. Daar druk je gewoon op. En dan wacht je even. Oké. Dan zie je hier bovenin zie je een balk die wordt blauw. Ga ik eraf, wordt die geel. Ga ik eraf, wordt die blauw. Oké, er staat to help protect your security. Dus daar druk je met die linker knopje op van die muisknop druk je erop. Dan krijg je dit te lezen, download file. Druk je er weer op links weer, druk je weer, met die linker knopje. En dan wacht je. En dan krijg je dit te staan, run, save, channel. Nou, het allerbeste is om te saven. Dan krijg je dit dus. Doe je gewoon even, bij jou zal het wel anders zijn, op jouw Windows 7 denk ik. Druk je op het desktop. En dan weer rechts onderin zie je staan save. Druk je op en dan begint het te downloaden. Nou, die wachten we even lekker rustig af dat je klaar is met downloaden. Kun je wel zien, daar zit groene streepjes. Hij moet helemaal dat die eind toe tot 100% is. Nou, daar wachten we even op. Even mijn leesbrilletje op. Zie ik wat een beetje meer in deze maatschappij hier zo. Staat op 32%, het gaat al lekker snel. Ga ik dit filmpje maken, nu eerst om de AVAST te downloaden. Dan kun je zien hoe je dus moet downloaden. En dan wacht ik dus eerst om het te installeren. Want dan moet ik eerst mijn eigen antivirusprogramma, die heb ik hier, die moet er dus dan eerst af. Daarna maak ik weer een filmpje. Dan kan ik je laten zien hoe je moet installeren. Dat leg ik dan ook even Havijn uit. Dan weet je ook wat je moet doen. Maar dat komt later. Is dit. Oké. Hij is klaar. Dat hoorde je ook. Ping, zei hij. Wat je kunt doen, maar dat leg ik je straks later na dit filmpje. Maak ik weer een filmpje, dan kun je het weer zien hoe het moet. Hij is nu klaar. Je kunt hem gewoon close doen. Close. Druk je op. Doe ik de Explorer druk ik eraf. Nou, om dat programmaatje nou te vinden, staat op dit scherm dus bij jou
We hebben het dus via de desktop gedaan. Dat is gewoon, dat is dit programmaatje. Deze dus, hij is oranje. Zie je dat? Hij is oranje. Dat is dus de officieel. Nu stop ik de video, want nu weet je dus hoe je moet downloaden. Nou, na dit filmpje maak ik nog een filmpje en dan kun je zien hoe je moet installeren. Dus ik stop nu en dan kun je bekijken van hoe en wat.